Wij kunnen elk moment de call krijgen van jongens, het gaat niet door. Roos de Jong. Ik kreeg er gewoon echt Spaans benauwd van. Marieke Keizer. Ik dacht alleen maar aan stoppen. Ik dacht alleen maar ik zou klaar zijn. Imkje Klevering. Het is echt alleen iets waar je angstdromen over hebt. Ze delen niet alleen hetzelfde huis, maar ook dezelfde droom. In hun roeiboot goud winnen op de Olympische Spelen van Tokio. Jullie gaan dat dit jaar volgen via deze camera. Een uniek kijkje in het leven van deze 3 topsporters op weg naar de allerbelangrijkste wedstrijd van hun leven. Dat doen we eigenlijk door een soort van dagboek op te nemen. Volg de pieken en de dalen. Rechts een gebroken arm en links een sleutelbeen. Hoe ze trainen en leven. En of het lukt om dat ultieme doel te bereiken. Maar ik vind het toch wel echt kut. Wat gaan ze in godsnaam doen met die Olympische Spelen? On the record. Onze weg naar Tokio. Wat een ellende. Mijn naam is Marieke Keizer. Ik ben 23 jaar oud en ik ben roeister in het Nederlands team. In de lichte dames dubbel 2. En ik ga als het goed is dit jaar naar de Olympische Spelen. En hopelijk kom ik terug met een gouden plak. Ik ben Roos. Ik ben 26 jaar en ik zit in het Nederlands roeiteam. Ik zat afgelopen jaar in de dubbel 2. Toen wonnen we brons op het WK. Ik weet natuurlijk zelf ook niet hoe dit jaar eruit gaat zien en of het goed gaat. We gaan het zien. Ik heb er wel zin in. Ik ben Imkje. Ik ben 24 jaar. Ik ben een boordroeier. Het liefst zit ik in de 4 zonder. Afgelopen jaar hebben we zilver gewonnen op de WK. En nu gaan we natuurlijk voor goud. And where down we go. Ik blijf natuurlijk even bij het coronavirus, want ook veel evenementen hebben daar last van. Ja, nu gaat het toch even anders deze week. Volgens Dick Pound, voorzitter van het Internationaal Olympisch Comité, zal eventuele afgelasting pas 3 maanden voor de Spelen gebeuren. De corona is kicking in. We horen nu dat de gouverneur van Tokio zegt dat het annuleren van de Olympische Spelen ondenkbaar is. Dit is gewoon niet iets waar je ooit over na hebt gedacht dat dat zou kunnen gebeuren. En ik denk dat we er wel heel goed mee omgaan, want ik weet eigenlijk, nu weet ik het niet meer. Ik heb nu wel echt paniek eigenlijk. De sport gaat plat. Geen sportwedstrijden, geen georganiseerde trainingen. Accommodaties moeten dicht op alle niveaus. Er worden nu maatregelen opgelegd vanuit de NOC-NSF dat alle Olympische programma's moeten stoppen. Maar in principe gaan we er gewoon vanuit dat we op een gegeven moment gewoon fit moeten zijn en er moeten staan. Dus we gaan sowieso niet stoppen met trainen. Dus we hebben eigenlijk gelijk maandag geregeld dat iedereen een apparaat mee naar huis kon nemen. We hebben alle spullen in huis om fit te blijven. En daar is denk ik even alles mee gezegd. Ik weet niet, ik heb vandaag opeens dat ik gewoon er echt niet in geloof dat het wel doorgaat. Ik heb daar gewoon nog geen seconde dat ik echt het op die manier voelde. Dan zit het wel in je achterhoofd dat je er bang voor bent, maar niet dat je echt denkt, oh het gaat gewoon niet door. En nu, vandaag heb ik dat opeens wel, terwijl er helemaal niks besloten is, maar ja, dat is wel even heel erg lastig. De voorbereidingen op de Olympische Spelen in Tokio gaan voorlopig gewoon door. De Japanse minister van Sport vertrouwt erop dat het Internationaal Olympisch Comité een juiste afweging maakt over het al dan niet door laten gaan van de Spelen. Ja, het ene toernooi na het andere toernooi wordt afgelast. En de vraag die de afgelopen dagen een beetje heerst is: wat gaan ze in godsnaam doen met die Olympische Spelen? Wij kunnen elk moment de call krijgen van jongens, het gaat niet door. En het is een beetje cru, want ik als mens denk, het zijn maar de Spelen. Als ik dat kan ik heel goed relativeren. Het is maar sport. Maar mijn hoofd is al 8 jaar aan het roeien en aan het sporten met uiteindelijk dat ene goal. Het is een beetje, dit is wel waar ik voor opsta. De roep om de Olympische Spelen in Japan uit te stellen wordt steeds luider. Zelfs binnen het IOC wordt overzichtig gesproken over uitstel. Kijk, uiteindelijk wil je dat iedereen gezond is. Maar ik vind het toch wel echt kut. Ik mag vast niet vloeken. Ja.
Olympische Spelen van Tokio worden door de coronacrisis een jaar uitgesteld. Het Internationaal Olympisch Comité maakte dit bekend na overleg met de Japanse premier. De Olympische Spelen gaan niet door. Ja. Een beetje onwerkelijk. Ergens. Ja. Ja. Ja, ik weet niet, ik voel me zo raar. Gewoon, je weet er niet echt wat je moet voelen, want je voelt het wel aankomen, maar tegelijkertijd komt het dan toch als een klap of zo. Mijn brein is er gewoon op geprogrammeerd om altijd te moeten sporten. En ik had gewoon zin om mijn brein dan weer een keer rust te geven. Maar dat gaat gewoon ook niet gebeuren. Het wordt waarschijnlijk uitgesteld tot ergens in 2021. We hebben nog geen datum. Ik had ook niet gewild dat in deze situatie de Spelen wel door zouden gaan. Maar dan toch ben je tegelijkertijd teleurgesteld dat het niet doorgaat. Natuurlijk is dit echt een gek jaar voor mij. Maar ik had toch ook wel zoveel zin om even een jaartje... Ja, niet iedere dag zoveel druk op je of zo. Ik had gewoon ook zin om mensen wat terug te kunnen geven in een jaar. Om weer de leuke Marieke te zijn. Niet dat ik nu heel stom ben, maar soms voel ik me wel zo. Om gewoon weer met vriendinnen te kunnen afspreken. Om niet altijd voor 10 uur naar huis te gaan. Niet dat mensen altijd andere dingen voor je moeten kopen omdat je moet afvallen. Nog een heel jaar afvallen. Ik had dat gevoel, ja, de kans dat het doorgaat is echt heel klein. En ik ben eigenlijk bijna opgelucht dat het wordt uitgesteld en niet wordt afgelast. Want ik merk dat ik afgelopen weken daar al echt super onrustig over was. Dat ik dacht, oh my god, misschien gaat het wel helemaal niet door. Voor mij is het tenminste nog dubbel zo van... ik kan hier nog iets uithalen voor mensen die nog nooit zo fit zijn geweest als ze dit jaar zijn. En gewoon lekker aan het trainen zijn. Dan is het nog super veel kutter. Ik kan het soort van overdoen, maar ik moet nog even kijken. Natuurlijk vind je dat, alleen nu heb ik gewoon even geen... Ik kan me niet... Ja, ik moet even de energie vinden, denk ik. Wij komen uit Liens, Oostenrijk. En daar was het WK roeien, de afsluiting van ons seizoen. En we konden net tickets halen voor de Olympische Spelen. En dat is geslaagd. Yeah. Ik was nog nooit zo zenuwachtig voor een halve finale. Want als we in de finale lagen had je je ticket. Nou, een halve finale is altijd wel spannend, maar dit was echt niet normaal. Niet normaal. Eerst even vakantie. Maar daarna, nu gaat het er echt om. Nu hebben we het ticket binnen voor de boten. En nu moeten we allemaal ons plekje in de boot krijgen. En dan gaan we naar Tokio. Tadaa. Ja, 2020 staat erop. Ja, het is echt belachelijk. We gaan voor 6 dagen naar Tokio om te sightseeën. Eigenlijk proberen we door zo'n snuffelstage te wennen aan de omgeving, te wennen aan de cultuur. Zodat je straks op de Spelen je eigenlijk al helemaal bent voorbereid op het land. Zodat dan eigenlijk de enige hobbel die je nog over moet om goed te kunnen presteren, het Olympische speciale gevoel zal zijn. Alleen, weet je wel, oh god, een week niet heel veel goede trainingen. Dat is toch een beetje een dubbel gevoel. Maar ik hoop dat ik het daar een beetje los kan laten en kan genieten van de stad en het land. Ja, dit is één boek van Tokio. Deze heb ik aan mijn vader cadeau gedaan, want die... ik weet nog niet eens of ik ga, maar mijn vader gaat sowieso naar Tokio. Dus mocht ik niet op de Spelen zijn, dan kunnen zij zich alsnog lekker vermaken in Tokio zonder mij. Ik ben dus niet heel goed voorbereid. Ik heb ook geen reisgids. Ik heb nog een paar dagen. Maar ik laat het vaak allemaal een beetje op me afkomen. Oeh, de roeibaan.
We kwamen ook op dag 1 aan en het was gewoon een en al golven en regen en wind. Het was op zich wel wat ik had verwacht bij deze baan, maar niet wat ik had gehoopt. Want het is een baan midden in een soort van afgebakend deel op zee. Dus het was eerst wel even een beetje een shock toen we het zagen. Maar de dag erna was het juist weer heel mooi weer. En toen was het water bijna glad. Dus het wordt een beetje hopen op goed weer volgend jaar. Nou, hier trainen we dus elk jaar, elke dag in dag uit voor dit plaatje. Eenmaal dat ik daar aan het roeien was, dacht ik wel, oh ja, best wel speciaal om hier te kunnen roeien. Het was wel leuk en ook goed denk ik om te zien waar je uiteindelijk je finale moet gaan roeien. Nou ja, eerst in de finale moet komen en dan hopelijk de finale te roeien. En dan, en ook wel motiverend van god, ik wil hier echt graag heen en nou aan de bak maar weer, zeg maar. Ja, Tokio is een hele rare stad, vond ik. Heel moeilijk te bevatten of zo. En het is heel erg groot, maar het was wel een hele leuke reis en heel veel gezien. Dus we hebben onze 5 dagen wel goed besteed. Tokio was best wel speciaal. Vooral wat ik echt wel heel tof vond was het Olympisch dorp wat we hebben gezien. We liepen daar ook en je kan je eigenlijk niet voorstellen dat dat dan over een paar maanden een bruisend onderdeel is van zo'n wereldstad. Op alle taxis stonden bijvoorbeeld al een Olympisch logo. Dat was wel leuk dat de stad er zelf al zo mee bezig was. Af en toe natuurlijk ook billboards met Olympische teksten en dingen. Maar echt het Olympische gevoel, ja, ook geen idee wat het is natuurlijk. Maar ik dacht wel van, ja, het leeft hier al best wel. En dat was leuk om te zien, ja. Ik heb een hobby. Dat is bakken. Dit is mijn appeltaart. Ik ga niet van deze taart eten, want ik moet licht roeien. Ik moet inwegen en bezig zijn met mijn gewicht. Maar ik vind het wel heel leuk om een taart te bakken. Ik moet zeggen, hij ziet er best wel lekker uit. De damesgroep is opgedeeld in eigenlijk 3 groepen. Lichte dames, de skuldames en de boorddames. Ja, lichte dames heeft te maken met de gewichtscategorie. Skullen is met 2 riemen en boordroeien is met 1 riem. Heel toevallig. Marieke is een lichte dame, Roos is een skulse en ik ben een boordroeier. Ik denk dat het een heel erg spannend jaar gaat worden. Ik zat afgelopen jaar in de dubbel 2 samen met Lisa. Toen wonnen we brons op het WK. Maar bij roeien is het zo dat je dus niet je als persoon plaatst voor de Spelen, maar als boot. Dus dat betekent de dubbel 2 is gekwalificeerd, maar onze bondscoach mag daarin stoppen wie hij wil. Het liefst zit ik in de 4 zonder. En dan gaan we dit jaar weer alles aan doen om daarin te komen. Afgelopen jaar hebben we zilver gewonnen op de WK en daarmee de boot geplaatst voor de Olympische Spelen. En nu gaan we natuurlijk voor goud. Alleen eerst moet ik nog weer bewijzen, en eveneens mijn ploeggenoten, dat we de snelste 4 weer zijn. Dus er kunnen wijzigingen in die boot komen, maar ook ten nadele van mij. Naast dat dit jaar heel erg belangrijk is hoe we ons gaan voorbereiden op de Spelen en dat we daar zo goed mogelijk gaan presteren, is het eigenlijk ook wel een heel... wordt vooral eigenlijk de winter heel erg spannend. Ben ik bang, want dan gaat het er gewoon om te zorgen dat ik in de beste boot kom. Ik vind het wel allemaal spannend. Er zijn veel selecties. Ik heb daar dan niet zoveel last van. Want ik heb het vertrouwen gekregen dat de lichte damesdubbel dat ik daar wel in zit. Voor nu, totdat de hoofdcoach denkt dat het anders moet. Dus ik heb best wel een fijne positie in vergelijking met de andere meiden. Ik ben best wel een gevoelsmens, dus dan vind je dat ook automatisch spannend en kost dat je energie of zo. Het voelt een beetje gek. Het is een gek jaar. Vorig jaar was veel luchtiger en nu is no mercy. Best wel heftig. Nou ja, komt wel goed. Ja, dit zijn we aan in week 2. En ze zijn nu eigenlijk alweer bijna best wel goed. Dus er zit niet meer... Normaal zit dit ook helemaal ingetaped.
Maar dat komt eigenlijk omdat je best wel veel blaren krijgt van roeien. Vooral in de eerste weken, daarna wordt het wel beter. Ik heb deze tape-techniek vorig jaar ontwikkeld na 9 jaar oefenen. En deze werkt wel heel goed, want het blijft goed. Normaal gaat het altijd heel erg oprollen, maar dit blijft goed zitten. En ik heb vorig jaar zo lang een blessure gehad in de winter. Dus ik heb 3 maanden op de fiets gezeten. En daarna waren al het eelde op mijn handen was helemaal weg. Dus, en toen mocht ik eindelijk weer roeien. En toen ging ik op trainingskamp naar Sevilla. En ik dacht echt, oh shit, nu kan ik niet roeien door mijn handen. Want het gaat soms ontsteken of het doet heel veel pijn. Dus ik heb heel lang verschillende manieren uitgeprobeerd. Zodat ik toch alle trainingen in de boot kon draaien. En uiteindelijk is het hierop uitgekomen. En nu pas ik het dit jaar in de winter ook toe als het nodig is. Morgen hebben we de N-keer. Onder de toekijk in het oog van heel veel mensen in een benauwde sporthal gaan wij met best een grote groep van de dames roeien daar starten en onze 2 kilometer max test doen. Normaal gesproken is het ergometer wel iets waar ik iets zekerder over ben. Maar dit jaar gaat het nog niet echt van harte. Set ready. Attention. Nee, ik ben bang dat ik links en rechts voorbij geërgometerd word. Mensen die ik normaal wel zou moeten kunnen hebben. Vorig jaar heb ik de hele winter rugblessure gehad en eigenlijk nu nog steeds heb ik er wel veel last van. Dus daardoor train ik niet op een normale, ik train wel op een normale ergometer, maar die staat op slide. En daardoor is de beleving iets anders, waardoor je kracht op je rug wat minder zwaar is voor in de haal. Attention. Ja, je merkt gewoon best wel dat in de wandelgangen op het trainingscentrum veel mensen het er niet mee eens zijn dat een aantal mensen het thuis doen en niet op die wedstrijd. Ik was naar de masseur en zij vroeg toen van doe je het eigenlijk op het trainingscentrum of doe je het op de wedstrijd? Toen zei ik zo van ik doe het dus ik doe het op het trainingscentrum. En ze zei oh je bent een van de gelukkigen. Want dat heeft ze dan de hele dag van alle anderen gehoord dat het oneerlijk is dat ik het op het trainingscentrum mag doen. Zeker van mensen die best wel dicht bij mij staan als ze het dan laf vinden of zo. Dat is wel een beetje pijnlijk. Ja, ik weet niet, het is gewoon kut. Ik zou nog liever 3 testen achter elkaar daar op die wedstrijd in die hal doen dan dat ik nu met rugpijn op een andere ergometer moet zitten. Ik ben niet tevreden hierover, maar het gaat denk ik 3 seconden langzamer dan vorig jaar en dat is niet iets om blij mee te zijn. Ja, ik baal wel. Ja, het was gewoon niet goed. En ik voelde het al een beetje. En dan hoop je gewoon dat je daar gaat zitten en dat je door de adrenaline of zo het wel kan. Maar ja, normaal gesproken vorig jaar ging ik gewoon 5 seconden harder. En ja, het is gewoon best wel slecht. Ik heb hier toch nu al wel ruim 2 weken een beetje tegen opgekeken. En ik wist dat het ongeveer dit zou worden. Al hoopte ik wel dat ik in ieder geval vorig jaar kon evenaren. Dat is ook niet gelukt. Nou ja, binnen nu en maart 10, 12 seconden hier af zien te werken. Ik weet nog niet precies hoe. Ik voelde wel van, we trainen gewoon heel hard, dus ik weet niet of het lukt. En dan mensen die je nog even appen, oh ik zit voor je in de zaal. Dan denk je, ja, ik weet het niet man. Ja. Soms vraag ik me wel af, dan investeer je iedere dag in. En dan 3, 4 maanden later, dat zijn absoluut niet de getallen die je wil zien. In de volgende aflevering van On The Record. Rechts een gebroken arm en links een sleutelbeen. Ja, echt heel erg dramatisch. Zie deze? This is my whole body. Die verdomde fietsen. Deze hele periode voelt een beetje als een survivalen voor mij.
Ja, ik ben echt opgelucht. Ja, ik ook. Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen? Abonneer je dan vooral op het YouTube kanaal van Afrotros.